Als je wat minder goed ter been wordt, dan zijn de mensen heel aardig voor je. De wereld wordt veel aardiger als je niet meer goed ter been bent. Ik kan het u aanbevelen. Vrede, vrienden. Toen Pax Christi een paar jaar geleden de toevoeging Christi wegliet om zich breder op te stellen, heeft dat voor het regionale bestuur van het Humanistisch Verbond tot het besluit geleid om mee te werken aan de vredesactiviteiten van Pax. Humanisten maken deel uit van een sterk gegroeide onkerkelijk volksdeel. Ze hebben grote geloofsverschillen met de christenen, maar ze hebben ook veel overeenkomende waarden en normen, onder andere in het streven naar vrede. Daarom sta ik al voor het derde jaar in het programma van Pax Almelo. Ben ik goed te verstaan? Binnen het verbond zijn haviken en duiven. Ik behoor tot de duiven. Toen ik lid werd van het verbond een paar jaar na de oorlog, was er nog veel haat tegen de Duitsers. We gingen niet naar Duitsland op vakantie en kochten geen Duitse auto. In Twente zijn onder andere onder leiding van de toenmalige burgemeester van Enschede, Wim Thomassen, de banden weer voorzichtig aangehaald. Ik mocht namens de gemeente Almelo meewerken in het samenwerkingsverband van Twente Oost-Gelderland en de Interessengemeinschaft Rijn-Ems, met tenslotte als pretentieuze naam een regio. We merkten dat onze collega's oprecht afstand namen van het nazi-regime. En we werden vrienden. Ook in het grotere nationaal verband groeide de waardering voor onze West-Duitse buren. Zeker nadat de muur werd gebouwd midden in Berlijn. Het keerpunt in die relatie was de val van de muur. In 1989, met instemming van het Russische staatshoofd Gorbachev. De Koude Oorlog was ten einde. Wij beloofden destijds geen pogingen te doen om de Oost-Europese landen toe te laten tot de NAVO. Not one inch. Een belofte die merkwaardigerwijs niet in een plechtig verdrag is vastgelegd. Ik heb bij vorige gelegenheden beschreven hoe ik eind 89 met een zoon op oudejaarsavond in Weimar was en luisterde naar de 9e symfonie van Beethoven met het koor Alle Menschen werden Brüder. Hoe ontroerend het was te bemerken hoe optimistisch de meeste burgers waren op weg naar de herinnering van Oost en West. Helaas is de periode met meer vrijheid al snel vervangen door Yeltsin en Poetin. Gorbachev is dood. Poetin verwijt hem de onttakeling van de Sovjet-Unie en wil die grootmacht herstellen. Helaas. Dat gaat niet voorspoedig, gelet op de oorlog in de Oekraïne. Iedere week vallen er honderden militairen en burgers hartverscheurende beelden op de tv. De burgemeester heeft daarover gesproken. Ook de hele westelijke wereld wordt er dramatisch door ontwricht. Zelensky heeft onlangs het doel vrede vervangen door overwinning.
Dat lijkt niet te lukken, maar zou hoogstwaarschijnlijk niet beklijven. De machtsverschillen zijn te groot. Poetin zal geen vrede sluiten als Zelensky geen concessies doet in Oost-Oekraïne en Krim. Turkije en de VN hebben succes gehad met het bemiddelen van de doorvaart van graanschepen uit Odessa door de Zwarte Zee. In mijn onmacht heb ik beide opgeroepen te bemiddelen tot vrede via de ambassades van Oekraïne en Rusland. De NRC heeft tot mijn genoegen mijn oproep op persoonlijke titel gepubliceerd. Onlangs heb ik deze dagen heb ik gehoord dat de leider van Duitsland 90 minuten heeft getelefoneerd met Poetin. Dat is tenminste nog een lichtpuntje in deze donkere dagen. Wie weet. Met het zijn natuurlijk brieven als druppels op een gloeiende plaat. Zoals ook, laten we eerlijk zijn, onze vredesmars een druppel is op een gloeiende plaat. Maar het voorbeeld van Duitsland na de oorlog laat zien dat vrede op den duur niet onmogelijk is. Dat we moeten blijven streven naar het ideaal van alle mensen werden Brüder. Alle mensen werden Brüder und Schwestern. Uit oost en uit west. Het zijn zo.